Op de ring staat een trouwdatum en de naam Tjitske. Een oproep leidde uiteindelijk naar dit huis in Appelskeer. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik kom de ring terug bezorgen die ik gevonden heb. Oh, hartstikke mooi. Je moet zien, die man die brengt de ring aan de deur. Dit is jouw ring. Pas er maar eens om. Doe maar om een pink. Want ik denk dat hij niet helemaal mee past. Zal ik hem erom schoen? Dat deed ik toen ook. Nou, bliep mooi dat hij er weer is. Ik nooit dacht. Nooit dacht. Ik nooit dacht dat ik niet meer tegenwoordig was en zo. Vertel eens, hoe is dit gong? Wanneer ben je hem dan krijg verlen? Nou, ik denk wel 10, 12 jaar lien. Dat wij op vakantie geweest waren. En toen waren we in Duitsland, in Goch. En toen ben we zo met de huis staan. En dan hebben we nog een nachtje in Giethoorn staan, aan het water. Nou, en toen de oren toen ontdekte mijn man dat hij zijn ring kwijt weer. Dus wij dachten, die leidt nog in Duitsland. Ik had een middagje vrij en ik denk, ik ga even in Giethoorn zoeken. En na een half uurtje langs het kanaal gezocht te hebben, kwam deze ring naar voren. Op een 20 centimeter in het gras. Ja. En het eerste wat me opviel was eigenlijk de datum die erin stond, 23/12/1966. Ik dacht, hé, die mensen zijn dit jaar 50 jaar getrouwd. Er wie intussen al een nieuwe ring maken. Dus die hier er nou is steeds om. Dus ik denk nou wel dat hij die orde weer omdocht. Dus die maken we maar informatie laten. Nee, geen het kastje. Ja. Dan heb ik het kastje in. Ja, hartstikke Heel mooi. erg bedankt. Ja, Heel graag leuk. gedaan. Ja. Graag gedaan.